Happy birthday, Guido, Cat Daddy. We love you so much. Yo, Guido, jongen, gefeliciteerd met je 30ste verjaardag. Yo, Guido, grote baas. 30 jaar, hè? Oh, ja. Lieve Guido, van harte gefeliciteerd met je 30ste verjaardag. Je begint echt een oude lul te worden. Guido, mijn vriend. Onze vriend. Vriend van de familie. Vriend van iedereen. Van harte gefeliciteerd met je 30ste verjaardag. Laat ik... Hey Guido, happy birthday. I just wanted to wish you the happiest of 30th birthdays. It's a big milestone. Happy birthday to my brother-in-law, Guido. Yo, Guido, baas, alles lekker. Nou, Amsterdam is weer eventjes een beetje veranderd, zoals je ziet. Hey Guido, van harte gefeliciteerd met je verjaardag. Lieve Guido, van harte gefeliciteerd met je verjaardag. Hey Guido, jongen, alweer 30 jaar. Nou ja, je was stiekem al lang heel serieus, maar nu heb je echt die leeftijd bereikt, jongen. Gefeliciteerd! Go, go, go! Happy birthday, Guido. Zeg maar gefeliciteerd, Guido. Gefeliciteerd. Ja. Beste Guido, bij deze willen we jou feliciteren. Yo, G, gefeliciteerd, Guido. 30 jaar. Happy birthday, Guido. I couldn't be happier that you're my husband and that I get to spend every year with you, watching you get better in every single way. I truly couldn't be more proud to be your wife. Wat een mijlpaal, jongen. Ik ben fucking trots op je. Dat allereerste en natuurlijk van harte gefeliciteerd. Ik heb super veel respect voor hoe jij ieder avontuur tegemoet gaat. En ik weet zeker dat je de komende 30 jaar onwijs veel geweldige dingen gaat meemaken. Dat ik gelijk van dit moment, geïnitieerd door je lieve vrouw, gebruik maken om met jou te delen wat al deze jaren vriendschap voor moois heeft gebracht. Te beginnen met de totstandkoming van onze vriendengroep, waar iedereen aan heeft bijgedragen, maar jij in het bijzonder. Niet alleen in het bijzonder, maar ook vooral op jouw manier. Doordacht, zorgvuldig en met gevoel. Ik denk jou, Jackie, en sowieso veel liefde tegemoet. En zeker kom ik jou binnenkort opzoeken in New York.
It's been a year of big milestones, so I know you'll handle it well. I love you. I'm so happy you're part of my family. Happy birthday, Guido. We'll see you on the 15th. Guido! Guido, it's going to be an incredible next decade for you. Welcome to your 30s. Mine have been a blast so far, and I know you will do wonderful things over the next 10 years and many, many more. Congrats. Wij nog eventjes feliciteren met je 30ste verjaardag. Mooie leeftijd. Nou, zoals je weet mis ik je natuurlijk ontzettend, net zoals andere maatjes en vrienden. You're such a positive influence on everybody that you meet. You make people dream bigger, laugh harder, and you always let people see the best in themselves. And I always see the best in you, and there's so much good to see in you. 30 jaar, jongen, wat een leeftijd. Dat kan ik me nog zo goed herinneren van mezelf. Maar ik wens jou een hele fijne dag toe. Ook met Jacqueline natuurlijk. En de familie natuurlijk ook. En haal eruit wat eruit te halen valt. Hè? Want dit is een leeftijd, jongen. Daar kun je de hele wereld aan. Jammer dat we niet samen kunnen vieren. Ofwel hier, ofwel in prachtige New York. Jullie gaan er een knalfeest van maken. Daar twijfel ik niet aan. We missen je, we houden van je. En hopen je snel weer te zien. Yo! Gefeliciteerd, gefeliciteerd. Oh, wat zijn we blij. Gefeliciteerd, gefeliciteerd. Er is er een jarig en dat ben jij. Er is alweer een jaar voorbij. En al die jaren zingen wij. Ah, maar dat doet je nadenken. Ik zat toevallig net nog te denken, de beste momenten die we samen hebben beleefd. En gewoon onze jonge Scaffa Boys, Scoreboos, frikandelletjes, kroketjes bakken bij mij thuis. Lekker snakertje roken. En wat een tijden. En die ongeveer 30, joh, godverdomme. Voor de dag als gisteren. Ik heb echt het gevoel dat het gisteren was en toen waren we een jaar of 16, 17. Oude 30, jongen. Heel veel liefde voor je vrouw, Jacqueline. Happy birthday, guys. And I know that absolutely all of your dreams are going to come true. And my greatest joy will be being your number one fan throughout all of it. Nee, niet zomaar mensen introduceren, maar mensen die positief bijdragen aan de energie van de groep. Julius,
Eduard, Timo, de Van Wouws, Gerard en last but not least natuurlijk Jonathan. Jonathan die je niet voor het kiezen had, maar waarvan ik zeker weet dat je hem zou introduceren mocht je Jonathan op een andere manier hebben leren kennen. Maar misschien wel het mooiste dat onze vriendschap heeft gebracht, Giro, is het voorbeeld dat je menig mensen en mij geeft in de omgang met elkaar. Niet altijd op de juiste manier en soms rechtlijnig, maar in essentie altijd juist en correct. Helaas kom ik daar vaak pas later achter. Dat had namelijk veel discussies kunnen voorkomen. Van de andere kant, als je het zo bekijkt, Guido, in bijna 18 jaar vriendschap valt het heel erg mee hoe vaak we discussies hebben gehad. En achteraf ben ik eigenlijk heel blij dat je altijd gezegd hebt wat je denkt en dwars zit. Dat heeft ons als groep en mij persoonlijk weerbaar gemaakt. Daarnaast zet het aan tot zelfreflectie. Allemaal zaken waarvan jij je automatisch bewust bent, maar velen van ons vaak niet. Love you, brother. Have the best day. I'll be there to celebrate with you soon. Dus fijne verjaardag, later. Ik wens jou heel veel plezier. En de groetjes natuurlijk in New York, hè, voor jullie allemaal. En ja, ook de groetjes vanuit Amsterdam. Dag, dag Guido. Jongen, ja, ik heb gelukkig nog even anderhalf jaar. Maar jij bent er inmiddels wel. Ouwe, maak er een geweldige dag van. Ik mis je fucking erg. Gefeliciteerd, Guido! Gefeliciteerd! Guido, je hebt in de afgelopen jaren veel moeten inleveren. Maar ik denk dat je er ook veel voor hebt teruggekregen. Althans, dat hoop ik. En ik hoop ook, Guido, dat we nog lang, heel lang onze vriendschap in stand kunnen en zullen houden. Het is ondanks de ups en de downs een van mijn waardevolste bezitten die ik vandaag de dag heb en mijn hele leven zal koesteren. I love the way that you think, and I'm just so proud of you. Ouwe, ik hou van je. Geniet van je dag en ja, maak me klaar. Guido, ondanks dat niet iedereen erbij kan zijn, een hele mooie verjaardag en dat er nog vele mogen volgen. Hou van je en tot snel. I love you so much, and I always will.